Achte aanwezigen. Op het eerste plan willen wij de commissie van het Cultureel Centrum de Grote Kerk hartelijk dank zeggen, omdat het nou gerealiseerd is dat beide vaders een plakje kregen in het jaarlijkshuis. Wij als medewerkers van Beeldseilenen, maar ook de familie van de oprichter van het muziekkorps Aurora, werd hier vandaag nog 2 kleinzonen van aanwezig binnen, Gerard en Gerard. Binnen het bestuur zeer erkentelijk. De naam Aurora is ontleend aan de Griekse mythologie, godin van de dageraad, wat een morgenstond betekent. Heb even gegoogeld, dus vandaar dat ik dat even wist. Van de oprichter van Aurora, de heer Gerardus Wijngaarden, geven wij een kort overzicht van wie hij was en wat hij allemaal voor de gemeenschap betekend heeft. Gerardus is geboren in Parga en was oudste zoon van 4 kinders. Zijn hart was beurtskipper en daardoor is hij opgevoed door Hidde Jongsma, maar het is niet bekend of dat het zijn omke was. Zijn mem was wel een Jongsma. Hidde heeft een piano spelen laten voor burgemeester en notabelen. Ook heeft deze Hidde Jongsma Gerardus een studie volgen laten als onderwijzer. Als 27-jarige jonge man kwam Gerardus naar het beeld in februari 1895. Werd in een soort sollicitatiebrief die hij stuurde aan het bestuur van de Westhoekschool. Hij schreef erin hierbij een afschrift van mijn akte, waaruit blijkt dat ik in 1886 ben geslaagd voor onderwijzer. Bijgaat mijn getuigschrift van goed gedrag van mijn beide akten. Hij was daarvoor al 9 jaar onderwijzer geweest, onder andere in Verwoude, Vorden, Gelderland en Parga. Tot groot ongenoegen van zijn familie ging hij als onderwijzer van de christelijke school in Parga naar de openbare school in de Westhoek. Werd hij in april 1896 benoemd worden. Meester Wijngaarden was een gezien figuur, om zijn eenvoud, altijd goed gemutst en zijn hartelijkheid. Hij was jong en joviaal en dat bleef hij ook. Hij is een bemiddelijk persoon geweest en alle schoolkinders waren gek met hem. Hij had daarnaast ook een grote liefde voor de natuur. In zijn tijd was hij al erg zo modern. Wanneer het nooit iets mooi weer was, nam hij de kinders met naar buiten en werd ze dan uitleg kregen over bloemen en planten. In 1895 worden door Gerardus Wijngaarden zijn bemiddeling het korps Aurora in Sint-Jabek opricht. Hij dirigeerde daarnaast nog 5 korpsen, te weten in Sint-Anne, Ouweziel, Hallem, Marm en Belken. Een kleine anekdote, hij ging overal lopend heen en later had hij een fiets. En als het hard woei, dan had hij de hond met die hem dan tussen wien introk. Al nageraden bleek dat de heer Wijngaarden als directeur de rechte man op het rechte plak wezen zou. Op de destijds houden festivals worden al redelijk gauw aandacht aan zijn korpsen geschonken. Herhaaldelijk wordt hij door de commissie van deze muziekfeesten met zijn successen complimenteerd. En op de later houdende concoursen worden dus zijn korpsen ook in de hoogste afdelingen de eerste prijzen gewonnen. Daarbij kwam nog een hele grote eigenschap, welke de korpsen ook iedere keer ten goede kwam. Dat het bezielde dirigeerstok in handen was van een zeer sympathieke persoonlijkheid. Een korpslid was ook een vriend. Ook de buiten hebben we nooit aanspoord dat er met grote waardering gesproken worden over zijn persoonlijkheid. En naast het directeurschap van het noemde korps het Wijngaarden ook het striekorkest Apollo opricht. En daarbuiten gaf hij ook veel orgel- en pianolessen. Zijn naam zal niet wel vergeten worden en zijn leven is niet vergeefs geweest. En vooral het voor onze gemeente van grote betekenis geweest voor de ontwikkeling van de muziek. Hij heeft baanbrekend werk verricht voor de ontwikkeling van amateuristische muziekbeoefening. Die onbekende, maar ongekende jongeman had muziek in het hoofd en in het hart. Muziek was zijn gave, muziek was zijn ziel. Zijn adem waar dat het slummerende geesten ontwaken deed. Zijn bezieling die leidde en won, want een leider dat waren. Vol drang en vuur, vol kracht en ijver en vol talent en tact. De cultuur het hij wekt, dient en leidt en in het bijzonder Sint-Jabek.
Culturele ontwikkeling werft hem vooruit naar alle kanten van de volksgemeenschap. Het werk van meester Wijngaarden zal verder leven en zijn werk is zijn kroon. Dit is een samenvatting die gevonden is in een memoriam van 1953 van de provincie. Ook is er een brief van dateert van 28 maart 1927, die namens het bestuur van Aurora geschreven is door destijds secretaris de heer C.A. Vis. Die met weemoed schreef dat ze kennis genomen hebben van het bericht dat Wijngaarden bedankt heeft als directeur en dat ze dank en bekendelijkheid bedoelt voor datgene wat hij voor Aurora gedaan heeft. Een citaat hieruit is: Aurora was uw geestelijk kind, door u opgevoed en grootgebracht. En onzijds zal worden getracht, hetgeen wat door u is grootgemaakt, in ere te houden. Wijngaarden wordt kweld door reumatische pijn, werd in kruidtuigen wassen waren, zo schreef hij in zijn afscheidsbrief van het korps in 1942. Het viel hem dan ook verschrikkelijk zwaar om dit lot te aanvaarden, maar vooral de muziek. In 1943 is hij op een leeftijd van 75 jaar overleden en in Westerveld in de gemeente Velzen, Noord-Holland is hij gecremeerd. In 1999 probeerde men het korps van de ondergrond te redden. De dirigent zou vertrekken en een aantal leden ook. Er was te veel verloop. Het weeromlopen van het ledenaantal baarde het bestuur al enige tijd zorgen. En op 2 januari 2000 gaf Aurora belegde optreden. Vreselijk spietig na 105 jaar. De vaandels hadden destijds een plakje in de Irappelbeurs. Maar doet er een faillissement draaide, het jaar van der Waal de beide vaandels in een werkplaats van zijn tennerbedrijf deelnemen. En doet wij van Beels Eigene, voorheen documentatiecentrum, ons 25-jarige jubileum vieren en wij alle beeldorpen aandelen met een tentoonstelling. Op een struin heette dat. Voorzitter spreekt ook al even. Zo kwamen wij ook in Sint-Jabek en daar hangen de beide vaandels. Wat moeten we ermee? Na aanloop hebben ze maar metgenomen naar Sint-Anne, werd ze een plakje kregen in de kelder van de biep. Maar daar lagen ze en worden van het ene plak naar het andere geschoven. Dit ging niet goed, dit was heel duur. Ze hoorden in Sint-Jabek, maar waar moesten ze dan wel heen? Er kwamen veel reacties bij ons binnen en in Sint-Augustus vond dat de vaandels weer in Sint-Jabek gaan moesten. Daar gingen een aantal jaren overheen. In verleden jaar september is er een tentoonstelling geweest in het Jabekshuis en in de Spitsroeden. Ter gelegenheid van Westhoek Buitendienst. Toen worden de vaandels met toebehoren ook tentoongesteld. Toen is besloten dat de vaandels in Sint-Jabek thuis horen en nou een plakje gevonden hebben in het Jabekshuis. Nou Aurora niet meer bestaat, behoren de vaandels tot cultureel erfgoed en moeten we er met elkaar nooit verstaan. Op 17 januari is de jongste vaandel met daarachter het oudste opgehangen in het Jabekshuis. Toegelijk hebben we het dirigeerstokje, de voorzittershamer en het schild met namen van de oprichter en de leden van Aurora daar ook een plakje vonden. En van de vroegere tambourmetre van de drumband, die Hanni Wassenaar, kregen we de mees. De mees, dat is de stang die gebruikte voor de drumband. Zo is de verzameling heel dag compleet. De vaandels hangen te plak en het alleroudste hangt daarachter en het laatste is nou zo kwetsbaar en de stof is zo gaar dat we het eigenlijk niet van het front halen kunnen, zonder dat hij omtrent uit een ander valt. Alles is oppoetst en verschillende medailles binnen opnieuw bevestigd. Heel uniek materiaal, een brot medailles, lauwe takken en lauwe kransen. De medewerkers van Beels Eigene binnen blij dat het zo gedaan is. Dat was het. Dankjewel. En dan heb ik hier de verklaring van overdracht. Tineke haalt hem er een uit. En zal ik dat even voorlezen, Elfje?
Verklaring van overdracht. De ondertekenend Stichting Grote Kerk, Jaarlijkshuis, adres Sint-Jabek. Verklaart hiermet onderstaande materialen in beheer aan te nemen. De materialen blijven eigendom van beeldseigenen, afdeling historie. Beschikbaar stellen van de onderstaande materialen mag alleen met vermelding van beeldseigenen als eigenaar. Vaandels 1895 en 1920. Dirigeerstokje, oprichter, voorzittershamer, schild met zilverbeslag en mees. Raar woord, mees. Dat is die stok dus met Hannie mooi daarvoor zit. Zo'n mooi woord heb ik er nooit op de dag gebeeld. Nee. Stok met bal en kwast staat hier. Nou, dan plakt ze dan een datum 22/2/2019. En dan namens beeldseigenen Ali Bronger, coördinator. En dan elkje de handtekening en wij de handtekening. Ik lees het in. En dan elke een. Zullen we dat eerst even die handtekening doen? Ja. Ik denk dat zo is. Nou, dan hartelijk bedankt en ik hoop dat het heel lang heel centraal maakt en dat het heel goed gepast is. Dat het zo van is. Ja, het wordt zie dat beeldseigenen, 2 vaandels van muziekkorps Aurora opricht 1895 op hele 2, dus dat er nog even een plakje bij. Oh ja, ja. Hoor bedankt. Ja? Heel leuk. Ja, heel leuk hoor. Heel hartelijk bedankt Tineke voor die prachtige overzicht. Ik denk aan een heel prot van ons hier er van alles uithalen kunnen. Wij hebben niet heel veel van mij gekregen, maar het is natuurlijk geweldig als je dan zo'n mooi overzicht horen. En al die jaartallen, dat vind ik ook altijd heel nieuwsgierig. Ik heb zelf zoiets, jaartallen hoeven niet alle te onthouden, maar je kan het direct wel even mooi plaatsen. En dat vind ik heel mooi. Je hebt te gaan een heel groot werk in verzet, maar het is natuurlijk ook heel leuk, no? Om dat alle zo uit te zoeken. Het is mooi. Oh ja. Zie je, de stichting Ons Beeld, die had altijd zoiets van, we moeten Beeldse taal hoeren en noorden. En nou, ik ben daar al heel lang eigenlijk met doende. En dan staat hier heel mooi, ons cultureel erfgoed moet bestaan blijven. Aurora waar een begrip in Sint-Jabek. En wat mij ook altijd heel goed bijbleven is, dat was natuurlijk het korps wat overal speelde, maar ook de zondags met de met. En dat was natuurlijk, daar waren Aurora ook altijd bij. Dat waren, of tenminste heel lang, laat ik het zo zeggen. En dat waren ook altijd heel bijzonder. No? En zo heeft Aurora altijd een heel prominent plak in Sint-Jabek. Nou, dat dacht ik. Zullen we daar nou even naar achteren gaan en even het vragen
Daar komt hij hoor. Vlees dan maar je weg. Dankjewel jongen. Is al klaar? Ja. Ja, dat is wel. Ja, moet wel mee. Ja, dat is wel. Hij heeft gelijk niet ervan weg. Dit is dit voor je. Dat je gaat je fles.